Intro, het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. Yo gasten, het is lang geleden nee. En ja, ik weet het, het is eigenlijk stief lang geleden. Mijn excuses daarvoor. Maar we zijn er weer met een nieuwe vlog en kun ik er hier zijn. Ja, met niet daar, nee. En wat ligt er hier allemaal in? Ja, kun je dat eigenlijk niet zien, nee. Minuutje. Hier zijn. Ik weet niet of je dat nu al kan zien, hé. 2 snowboards. Brentje en ik gaan snowboarden. Kijk, zij zit daar. Hupla, daar komt Ola, een zware man met de motor weer, hoor. Oei, wat is het dan? Ah, daar. Brom, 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 brom. Dat is wat anders dan met een dax. Allee, tot ziens. Yo gasten, leg gewend en we er ook gestopt aan de af te pompen voor het wat te drinken. En kijk ik er hier zijn. Aalste chicken. We hebben dat toch gratis gekregen? Ja, neem maar een potje kip. Het is voor de opening van het restaurant. Mag er 2 nemen ook hoor. Maar dat hier kan proeven. Dat ziet er enorm droog een paté uit. Dat moet ik erin. Dat is curry, hè, maatje. Curry. Nee, dat is hem niet. Bah. Dat is echt niet lekker, hè. Dus ik heb hier 2 zaken potten, hé. Ik ga dat verkopen aan hun gasten. Nou goed, ik ga mijn kleren aan doen en we een toertje aan snowboarden. Tot ze binnen en toen is met een GoPro te doen zullen. Ah ja. Ah, ja. Nu zeg ja gasten, ik doe een GoPro hier, ik wist toch niet meer hoe dat marcheerde, hé. Maar ik wil ik even toe, ah ja dat is chic, hé. Als we met z'n wide angle met een auto. Moet ik kijken, kun je nu eerst ook zien hoeveel dat is, hé. Woe! En dat hier achter, hé, dat is Dennisberg. En nu gaan we er nog een keer gaan snowboarden, hé. Woe! Yo gasten, we gaan hier een keer doen te snowboarden, hé. Dat is nu het eerste ritje dat ik ga filmen, hé. En kijk, ik heb een nieuwe buff. Hallo, wat drijven die, hé. Ja gasten, we doen het hier nog een beetje rustig aan, hè. En kijk naar Brentje! Ik ga hem toch ook nog een keer filmen, hè. Ah ja, anders als ze niet kunnen zien. Als ik hier vol, dat ik dat niet heb filmen, dat neem ook een keer vol, hè. Wat verdikke toch. Nee, maar serieus, het is eigenlijk heel veel te lang geleden gasten. Maar dat komt al in orde. Dat van matje? Ja, dat mag. Amai, hey, dat zien, dat hebben we gepakt op camera, hoi! Dat was wel een keer chic, hè? Krijg je weer rustig kapelen. Hoe dat plat, nee? Woe! Hupla!
dat zien, maar ik heb al eens een toertje of 2 gedraaid. Maar vind dat, ik ben alweer dronken, ik weet niet wat. En kijk naar Brent weer hangt. Hij hangt hem dan weer heel Westerkapel aan de liften, ja. Gaat het Brent? Goed ja. Alles onder controle, zegt hij. En dat was verder een accident. Helemaal mooi. Ja, het is inderdaad niet met een gast. Yo gast, laten we hier kunnen zien. Ik heb nu dus mijn nieuw plankje kunnen testen. Het is een vrij geestige planken. Enorm flexibel, het is heel anders op mijn andere planken. Het is veel speelser. Die andere planken was nog even serieus. Maar als je met die planken een beetje leunt, oh paf, ja, ligt daar. Ah ja. Nu iets wat, het is allemaal geestig wel. En wat ik nu doen, ah ja, die planken, ik kan waksen, ja kijk. Je ziet nu nog een keer goed, we gaan dat spel hier een keer waksen, Kijk, ik kan hier al met een nieuwe telefoon. Hallo met daar, oei, dat mag je niet in onze koud om, Dat is warm, gasten. En hier zit mijn wax van, ja, enkele stankies. Ja, dat mag eigenlijk niet voor anderen. Wax is wax, Hopla. En ik weet niet of je er nog weet hoe dat marcheert, maar dus ja, ik leg een kabel over mijn scoeren. Maar eigenlijk is dat een beetje voor de show. Nee, dat is eigenlijk zodanig dat een kabel niet in de wax zodan. Hopla. En dat is eigenlijk een beetje like keiservet. En we moeten dat uit tegen en dat trippelt toen daarop en toen ja, open smotten. Jepla. En ook wil ik hier nu zeggen, ik weet het zo vrees toch veel zijn die weggeklikt in, maar aan iedereen die dat nu nog hoort, ja, hier zit echt, gasten. Iedereen vreest ook al dat er allemaal gebeurd is. Ik wil een dikke vette merci zeggen voor ja, mij met je dit te geven en voor toen gelijk nog weer te komen kijken naar mijn vlogs. Maar ja, het was een makkelijke periode. Nu iets wat, we zijn nog heel alles bovenop en ik wil je er ook zeggen dat er vanaf nu weer, wacht even stom zijn. Ik zit weer in de schoen, gasten. Ik heb weer veel hoesten voor nieuwe vlogs te maken, voor te doen met in YouTube, dat je er heel dik vet in orde komt. Op het einde van de week is er ook een meeting in Jabbeke. Ik ga daar zeker weten naartoe gaan en we gaan ook een YouTube filmpje maken, gasten. Als het slecht weer is, ga ik dat dus zeker een YouTube filmpje maken. Van al die chique auto's die ik heb, bussen en klabetteren en ja, je weet het wel hoe dat in elkaar zit. Dus ik zou zeggen, tot het volgende YouTube filmpje op de meeting. Wacht even, we gaan hier eerst nog een keer toe zijn. Ah ja, en een dikke vette merci voor al die steun dat ik kreeg van anderen. Dus nu is dat eigenlijk al zo, ja, ik weet niet of je dat eigenlijk heel goed gaat kunnen zien. Maar dat ligt nu veel met dikke druppels. En dan moet nu eigenlijk gewoon nog opensmotten, maar zo met dat strikjes erover, dat is niet veel speciaals. Moet ik er eigenlijk niet meer filmen voor anderen. Maar ja, het is maar gewoon strikken, gasten. Dus, dikke vette merci voor het kijken naar mijn filmpje. En ik zou zeggen, tot de laatste keer. Ah ja, het volgende filmpje, ja, het is over auto's gaan, het is weer wat heel anders, Allee, salut gasten, en hoe zijn er kloek,